in de studio hebben we nou Jan Visser van de woningcoöperatie Thuiswonen. Goedemorgen, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja, je hebben als Thuiswonen een nieuwe app lanceren. Waarom? Ja, we gaan een app lanceren en we hadden dus iets meer toelichting. Ja. Vorig jaar hebben we een website gekregen. Die weer wat verouderd en we zijn dat keer wat moderner, wat makkelijker en goed leesbaar. Hè. Er staat een hele hoop informatie op voor huurders en woningzoekers. En bij die website daar zie je ook bij een huurdersportaal dat mensen inloggen kunnen op Mijn Thuiswonen. En dat is de eerste stap. Dan kun je de hele hoop dingen zelf regelen en ik kan informatie in zien. En nu hebben we sinds, ik denk 2 maanden er een app gelanceerd. Dat ze gewoon op een telefoon zien kunnen. Dus dat is volle makkelijker. En dan kun je alle gegevens inzien en eventueel bijvoorbeeld een reparatieverzoek terug aan op een telefoon. Dus dat is een stuk makkelijker van. En is het net een beheining van mensen die net echt digitaal goed binnen? Ja, zeker. Maar daar houden wij rekening mee. Ja, dit is vooral voor mensen die er wel behoefte aan hebben. Er wordt ook wel vaak de vraag gesteld van huurders van... Ja, wij kennen alleen erbij die tussen jou van 9 of 9 uur en 4 uur. Dan komen we jongens thuis en dan willen we graag een reparatieverzoek terug aan. Dan kan dat net, want dan ben we net bereikbaar. Dus er is ook behoefte aan mensen die bijvoorbeeld jongens een reparatieverzoek terug aan willen op oren dingen. Dan kunnen ze dat via de telefoon doen. Maar de route is er natuurlijk ook altijd nog. Dat mensen gewoon bij je kunnen om gegevens op te vregen of wat dan ook. Of reparatieverzoeken terug aan. Dus dat... Die mogelijkheid bloot er uiteraard ook. Is het alleen voor reparatieverzoeken of kan er ook op wenningen reageren in de app? Nee, ik kan net op wenningen reageren. Daar is een oren-app voor. Dat is Friesland Huurt. Dus dat gaat via die route. Maar wat hierop zat is reparatieverzoeken. Kist een huurcontract initiëren. Dan kist de huuropbouw initiëren. Dat gaat volgens het WWS-systeem. Woningwaarderingsstelsel. Mm-hmm. En dan daarvan wordt de huurprijs bepaald. Dus dat kunnen mensen inzien, hoe het opgebouwd is. Dan kun je de betalingsregelingen aanvregen. Dan kun je de overlastmeldingen ervan. Dus dat soort mogelijkheden werden dan via deze app. Nou, weet ik net altijd een soort klachten voor Thuiswonen binnen. Maar kun je klachten inzien via de app? Of moet dat echt via de telefoon of per brief? Nou, overlastmeldingen, die kun je wel terug aan. En de klachten zitten er volgens mij nog net op. En dat moet via de website een mail te sturen. En dat kan op die manier. En hoeveel keren is die app nou al deelhelen? Hoeveel mensen maakt ze er ook van? Nou, de app is er nou maar heel kort. Dus waar het echt voor de app gebruikt maken, dat weet ik dan net. Maar ik weet wel, toen we die naar je website uitbracht hadden. Toen hadden we dat, alle huurders een brief kregen om ze te informeren. En ik dat een account om op Mijn Thuiswonen. En inmiddels aan het wat een beroep van maken. Wat voor huurders of jou 600 en de rest maak ik het beroep van. Dat vind ik wel heel mooi. En dan is de verkeersassociatie maar de organisatie van Friesland die net koppelen dan net vandoor dat je hem te keer al hebben door? Of dat voor deze dan net, het huurdersportaal, dat is per werkbouwcoöperatie. Maar Friesland Huurt, dat is dan een app. We hebben een gebruikformatie met stickers 6 of 8 inmiddels coöperaties in Friesland. Dus die wel. Dus daar, van het wenning, als wenningsziekers, daar doen we het wel gezamenlijk. Ja. Moest die organisatie correct alles ingericht worden nou, met die app? Ja, dit had intern ook wat gevolgen. Ik neem maar wat de reparatieverzoeken. Normaal we bellen en dan kan de planner precies plannen wanneer er mogelijkheden heeft wat past. Dan probeer je dat wat uit te stemmen bij de huurder. En hier zit er natuurlijk een stukje digitaliteit achterom. Dat jongen wordt in het plansysteem waar ruimte is. En daar kan een huurder dan zien de reparatieverzoek zelf inplannen. Dus er zit wel wat achter inderdaad. Maar aan de andere kant, het jouwt ook wel mogelijkheden. Want het jouwt u zegt, als er een prutter via dit systeem gaat, jouwt het u zegt meer tijd. Ja. En hebben we tijd voor orending, zodat we de huurder op orenfronten goed helpen kunnen. Ja. En hoe lang is het de tijd eigenlijk tussen het inzien van een reparatieverzoek en dat de klant hopen worden? Soms wordt dat dan wel even. Ja, ik moet wel zeggen van hoe het dan gaat. En is op de achtergrond, dan ben er vakman van u met koppelen aan bepaalde gebieden. En als die de komende weken helemaal vol plan staan, maar alle reparaties die op plan werden de planner, ja, dan kan dat. Dat wil net zeggen dat je voort aan de beurt bent. Dus dan wordt jongen in het planningssysteem wanneer de ruimte is. Kerst in het planningssysteem ook ongeveer dat er haast bij is? Dan kun je bij de bijlie.
Dat ik heel eerlijk wezen. Ja, Hij spoedt mij bij die. Dat is het allerbeste. Dan, Dus dan wordt er even tot de planner zien wanneer de ruimte is. En voor hetzelfde had een vakman even 10 uur. Dat kun je net digitaliseren. Dat nee, dus dat ik een lekkage voortbellen. Ja, dat kun je het beste bij die. Dat is het allerbeste weer voor helpen. Ja, oké. En nou ja, hopelijk inderdaad werd een soort gebruik van maken. Binnen de uitbreidingsmogelijk nog. Want we dan denken van wat willen we nog extra doen? Ja, nee, het is nou eerst dit uitproberen. Er zijn nou stikkers 10 mogelijkheden die mogelijk zijn met deze app. En uiteindelijk zien we zien van dat er extra wensen binnen of wat dan ook. Ja, dan kunnen we daar zeker naar zien. Maar eerst maar eens dit doen. Zien hoe dit erin. En eerst maar eens goed. Nou, mensen die hier bij thuis wonen of die kennen de app deelhalen via Google Play en Apple Store. Ja, dus ik zou zeggen, het is handig in gebruik. Dus zie ik het even op en ga naar de stores op je mobiel. Ja, en als er al vragen ben, uiteraard even bij die. Maar KCC, die helpt graag even. En wellicht dat het er helemaal natuurlijk komen, dan komen ze maar even deel. Ja. En we hebben nog 3 weekkantoren. Daar ben we nou een beetje mee aan het proberen. In Kalm en in Veenwouden en in Jester-Nijskerk. Ja. Dus daar kun je eventueel ook wel even te lonen. Daar wil je even helpen. Van persoonlijk tot on die digitaal thuiswonen is clear voor de toekomst. Dank u wel Jan Visser. Graag gedaan. Thuiswonen.